Deze stenen zijn glad. Hier wordt het wat ondieper. Dit is normaal een afscheiding tussen het water aan deze kant en het water aan deze kant. Wat daar uit de rivier komt. Het is wel fris het water, moet ik zeggen hoor. Het is echt best koud. Ja, ik loop met blote voeten. Aan de rotsen die uitsteken, stenen, kun je zien dat het water nog best wel veel stroomt. Ook aan de planten. Verderop wordt het een klein beetje dieper, maar ik denk dat het niet veel scheelt. In mijn geval was het beter om dit met blote voeten te doen. Want die drogen sneller dan als er water in mijn schoenen komt. Dan heb ik de hele dag nog natte schoenen. Ah, dit is wel echt vervelend lopen hier. Beter eventjes natte voeten. Dan de hele dag natte schoenen. Dan blijven je voeten zo koud. Dit is hier nog gefietst, geloof ik. Ik zie bandensporen. Ik weet zeker dat niet veel mensen dit doen. Maar... Au, gelijk bijna uit. Ik wel. Het water stroomt wel snel. Echt wel de vervelende ondergrond. Iedereen loopt hier terug. Het is wel een aardig groot stuk water dit, of niet? Als ik hier zou mogen en je hebt een bootje, dan kan je gewoon vanuit de rivier hierheen. Maar ik weet niet of dat hier kan. Ik raad je dan wel aan als je hier zou mogen varen om dan met een fluisterboot te gaan doen en niet... met zo'n motorboot. Dan verstoor je wel heel erg de natuur. Geluisterde boot maakt nauwelijks geluid. Alleen maar een heel licht gezoem. Maar zo'n rubber oplaasbootje is denk ik niet zo heel handig hier. Die stenen. Als je daarin komt, dan heb je hem stuk. Dan moet het iets dieper zijn, hier zo. De vorige keer dat ik hier was, was dit ook onder water. Maar kon ik de stenen niet zien. En dan is het erg diep.
Zo, het water stroomt nu heel hard de andere kant uit. Het gaat echt telkens daarheen en telkens daarheen. Komt telkens weer terug. Dus het waterniveau is hier wel constant anders. Ook al scheelt het maar een paar centimeter. Je kan het aan de randen van de oever niet eens merken. Dan kun je het niet zien. Het is wel echt heel mooi dit. Mooie spiegeling. Daar hou ik wel van. Het wordt al steeds bewolkter. Het was toen ik wegging nog redelijk zonnig. Ja, dit stukje is bijna droog. Er is één steen hier die uit het water is. Echt heel mooi. Zo, ik ben bijna aan het einde. Het begint te druppelen. Het is een buitje. Nou, ik heb de goede kleding bij hoor, dus dat maakt op zich niet uit. De jas is waterdicht. Zoveel regen verwacht ik niet. En mocht het wel gaan regenen, dan is dat maar zo.